Ik moest even denken, toen weer deze flyer lag op Sterren der Zee, jaren geleden, ik weet niet of jullie dat nog weten, boekhandel Schimmelpenninck en de Weteringschans, en die opeens verdwenen was. Wat ik heel jammer vond. Ik heb 2 gedichten over een verrassing. Het eerste is verzonnen. Al meer dan 20 jaar waren zij een paar. Maar op kantoor was een dame, die kon er wel mee door. En hij begon met haar een hartstochtelijke affaire. Viel bij haar op haar derrière. Zijn partner had niets in de gaten. En hij wilde dit graag zo laten. In een weekend in april doet zij graag wat zij wil. Ging met vriendinnen naar het platteland. Ontmoette een man en vloog in brand. Het was maar voor 1 keer. Zij voelde zich niet schuldig meer. Wist van haar man dat hij, qua vrouwen dan, vreemd ging bij het leven. Ach, het was haar om het even. Maar het weekendje viel tegen. Binnen stilte, buiten regen. Ze besloot eerder te vertrekken en deze meneer liet ze verrekken. Gauw naar huis, daar wachtte man lief thuis. Maar daar aangekomen scheen er licht tussen de bomen. Vreemd, op de eerste etage trof haar man in bed in een ménage à trois. Was heel verbaasd. En toen ze was uitgeraasd, dacht ze, wat een onaangename verrassing. En aan een aanpassing van hun relatie. Kreeg met haar man een heftige conversatie. En na meer dan 20 jaar gingen zij toen uit elkaar. De liefde is niet tegen alles bestand. En zij vertrok, alleen, naar het buitenland. Het tweede gedicht. Bravo, heel mooi. Ja, echt. Daar word ik dus zenuwachtig van klappertjes. Een verrassing. Is ook inderdaad een verrassing. Dit heb ik zelf meegemaakt. Dus dit is alweer jaren geleden hoor. Op een zondag dacht ik even wat foto's op te halen. Bij mijn ex-vriend. Daar aangekomen deed zijn nieuwe vriendin de deur open. Met een rood hoofd. Struikelend liet zij mij binnen. Mij voorstellend aan haar zogenaamde neef. Mijn ex-vriend was op vakantie met zijn beste vriend naar de Pyreneeën. Gezocht naar de foto's van onze laatste vakantie. Waren niet te vinden. Een briefje voor hem achtergelaten met het verzoek om de foto's nogmaals af te laten drukken. Ik wilde ze wel betalen, eventueel de negatieve, naar mij op te sturen. Nooit meer wat van hem gehoord. Een onaangename verrassing in meerdere opzichten. Misschien maar beter ook. Het was nu definitief. Over en uit wat de relatie betrof. Dank u wel. Als je geen applaus vraagt, wordt er harder geklapt hoor. Wieneke Hofstra.